En de kamer zit vol met familie. En iedereen maar lijkt zich. Maar de koehuis leert schelen. Want wie in een soort wilde paken hebben. Zo dat ik nog wat oortjes zit als alleen maar klein? Oh, sjoe. Een foto van pake en beppe in het bootje. Hoe oud zullen ze de weg staan? Blijf niet eens even zien. Nou, ze zullen bijna nog heel crazy uit. Dus het is vaak wel heel lang link. Zo die haar een verkeringstiek best hebben. Dat zou best kennen. Wist u eigenlijk wel hoe pake en beppe maar moeder had vroeger? Ik weet het net. Vol paken, net op beppe haar prachtige mooie koek. Pake vertelde het niet samen. Feestje, wielwijs feestje, ouder heb ik grip net west. Zo ga je nog geen mooi, wit, allemaal best. Zonder en de fietsen, hield ik je hoofd voorbij. 16 tunnellakens, ik sta ook even op de eerste hoofdje onmaakt door. Fietsje knopjes tussen blauw. Maar het is wat hier nog meer in zit. Het is net een leeuw. Zouden die nou naar broeken? Ze gaan hier om echt een mooie wc op partijen. Ja, hou eens, daar mag niemand van vertellen. Want Beppe, die maakt altijd mij, want die wc is heel gevaarlijk. Wat dan? Want dan, Beppe maakt altijd met de man in mij om het spul omheen te krijgen. Wat bedoel je mij het spul omheen krijgen? Nee, zo was het net hier. Dus zie dat ik altijd voor een keer kan. Beppe, die geeft me die man in mij, want die wc-wil, die wil het omheen stieflopen. Dan had ze in mijn touw zien en een elastiekje, of wat, maar het zelf maar zien, ik snap er niet van. Maar ze biedt het vast en dan was het vast binnen om de strafbak en zo moet het dan steken. Dat is heel wichtig, want ja, het is voor die man ook veilig dat het ding op binnen beneden te leggen. En dan zit Beppe zelf in mij om het u te leven. Ik weet dat Beppe op de Indialanen echt vaak mij komt naar het huisje. Misschien had toch echt wel eens mijn die mij west. Oh ja, maar dat is al lang niet. Ik vind een heel liedje, hè? Dat mag ik er ook niet zeggen, want dan haken ze niet vast uit. Maar ik hier toen een tostrol op. En die boek en die zoek erom haken. En de oorlog die ik bij pake Beppe en dan moest ik heel nodig poepen. Dus dan had ik Beppe weer op en toen had Beppe met een stokje in omheen. Misschien kan je hier niet, dus dat ik nog niet zie. Ik weet wel dat haar met Otto echt vaak in pake en Beppe kwamen te poepen. Als ongebaten, daar is te lang zit. Maar ik was aan de ik was zo nodig. Ik ga helemaal op boord. Wat voor leuk dit dan, Beppe? Nou, ik vind het wel gaaf. Hidden en hield.
pak biotekst. Dat weet ik niet van, maar Beppe had wel vaker van die vreemde dingen, joh. Hetzelfde leeft hij bij. Zet maar op tafel, dan gaat Beppe daar voor mij. Hallo Beppe. Ah, Theo, wie Van, is dat? ja, goed. Wat vriend begrijpen? Lies, maar moet er Wat stil. Ik heb baby's toch? Wie de voort? Nou, zal ik gelijk lekker. Ik smiet met het bij, ik vind het goed niet op. Nee, ik doe wel voor. Zo volgens die Jeltsenijn sta je op vind ik, hè? Ik ga hem nog net zien. Je zit er net iets aan het hollen. Boris Jeltsen? Ja, ze neemt Beppe de kant om eens ik op. Hun morgen. Dan zijn ze volgens die Jeltsen zien. Is dat net? Wist u eens wel goed ze onmogelijk kan binnen? Wist ik een sjouw laten gebeuren? Ik heb mijn bleen, een been. Wat hebben we wegwagen? Eigenlijk ja. In Beppe, ik heb een poes voor over de haren op de squal. En toen zat Beppe op het bed van een poes geworden. En toen dacht ik van, nou, misschien Beppe houden. Dus gewoon niet helemaal naar gaan. Oh. Heerlijk, maar smeer. Zo weer. Maar smeer even beter. Ja, mag maar. Zullen we hem horen? Kast vol, heel volle geld, dat doen we maar net, maar ik zal alleen maar in hebben. Ja. Ja, oké. En, wat ben je? Oh, en nou? Hier werden die haar gegaan. Oh, Oh, ja. wat weer nou zo krijg die Nou, de sjouw even. Je maar mee. Maar de katkamer. Heren, die kan die maar even spuiten, hè. En de ziektes, zoals wiermen en de kaart en zo'n soort dingen. Er is buiten met feesten. De beste dag dat kan dan vroeger die met oogjes. Op een manier redder in mijn herder. Heel net gevaarlijk. Had ik in met voet, maar niet. Eens in de
Wat teren, dat vind ik bijna het hele eerst. Doe ik wel bij de onweer. Nou ja, wat ik dus steeds hoor, met jou bij me gebeurt, dit moet ik weten. Ah, de kot kan weer. Ja, hij komt nog weg. Hier onder de vloer. Het is de hoopje, hè? Dat morgen net echt een Miguel matje om je. Miguel een matje? Waar ben dat? Wist dat niet? Maar Beppe die er even weg. Soms doen we nooit of zo. Dan zitten die specialisten, achter in de tuin. En die zaten in de boeten, smiet ze de knommel door de tuin. En dan zei ze, alles moet eten. Want waar iets, had de tak op. Nou, als je door eten haast, hier zit ik nog een koekenpannen in de dozen. Sjoch, het is de pannenkoekspannen. Alle paken en beppesizzers hadden wel zo'n pannenkoek gedaan. Ja, dan smiet ze zo staan in de lucht, dat is van het plafond niet te koers. Ja, met terug. Oh, hoi, ik heb een veel. Hoi, ik ben er. Zo hier niet. Ja, die honden staat dan pannenkoek gemaakt. Ja, dat weet je nog dit. Zullen we maar een paar onthouden? Ja, die best. Kom maar in. Maak je hem goed opletten? Hier. 2, 3. Nou, die wil vaak vers nog wel. Zullen we wel wat vreemd doen, hè? Ja, ik zie wat ermee moet. Ja, ja. Nou, Beppe, er zit wel een vet aan het Ah, en dan lekker verder nog in. Zo, zullen we hier even gaan? Ja, het opdrogen, dan lukt het wel een beetje mee. Vaak zit dan nog naar het plafond. Schaken ze nooit naar de Ja, zon. dan gaat hij behoorlijk hier ergens komen. Dan gaan we het oké? Ja. Nou, hoi. Jullie lijken? Waar is het? Nee. Komt daar. Smaken nergens. Hoe dat? Nou, ik hier wat gevallen doen. Ze krijgt weer naar de lijn. Ja, maar dat leef ik. Ja. Maar wat ik nou vrees hoor, als jouw letter gebeurt, hier maar een B, die B. Op bank. Bank? Best van een beer maken. Nee, maar die komt aan de rug naar de merk. Oh ja. Als Ik ben een broodjes. Ja, en ik dacht, ik maak eens even een mooie zak voor mijn thermoskan. Ik maak een heel mooi zo'n super op de thermoskan. heel bakje, dat moet ik belangrijk. Alsjeblieft. Nou, dan kom ik jongen. Doei. Hond jong. Ja. Ja, de merk. Ik vaak met vaker heen weg komt licht weer. Dan wordt het in een grote bus, en dat is dan het lichtste heen, dan is alles wat groter. Grote bus, met vaker voorheen. Prachtig vond dat. En Ljouwert, Snits, Drachten, oerwinkel weg.
Dan mocht ik niet vaker helpen. Als het woorddeel zetten, het jeugdbakje die er voor gewoon horen. Alles hier is paken. Klompen, wannen, allemaal van ark, van die plastic eind, die in kant zijn, maar ik vond ze wel mooi, hè? En ze hadden ook eens vaker dan de hele dag. Maar de bus mij nog meer vond mij meer om. Broodjes, hier hebben smaak, koninklijk vol koffie, hier hebben ik zeg, wat je drinken voor mij, een appel als een par, ik moet er wel zeggen, hè? Hartstikke leuk. Dan kom je nog mee met mijn werk. Hier net natuurlijk, hè? Wel het niet beleggen, dan maakt ze er al weer gewoon, net. Maar weer hartstikke mooi. Vaak hier nog volle meer in de bus, hè? Het jeugdbakjes die er zo vast zitten. Maar alleen al die lege koffiebekertjes, al die lege sigarenbasjes. Net te leeuwen, maar ik vond dat het prachtig mooi. Maar we hadden hele mooie dingen beleven daar op die merkje. Dat is net te leeuwen, daar kan ik je nog wel wat over vertellen. Goedemorgen. Goedemorgen. Very nice shoes. Nee, dit ik in hier winkel. Het is Nice. Nee. Oh, het nice. Nee, dat kan wel ook tol worden. Wat doet deze wooden shoes cost? Nee, ze winnen van de kast. Ze winnen op de ren, met voeten. Yes. Can I fit these shoes? Nee, oh, met vet. Nou, dat is wel handig, want met deze klompen dan wil je wel een stuk verder. Pas je hoor. No. Laat je het snel. Om je bakje. Ik hou ook pijn alleen. Wat nog? Jeugdbakje stellen. Jeugdbakjestel? Ja. Heel erg lang, maar zwart masker. Ja. Kun je net wel? Je pakt het jeugdbakje, je kort. Ik ken hem achterna, maar... Moest wel oppassen. Moesten wij naar orde, hè? Die wachten op die. Ik ben vast al. Ja. Hoi. Net. Nee? Zolang we het verkeerde maar is het maar even personeel. Binnenuit de prachtige beek, loop eens kinderen en ik in weer. Sterk als een ding. Soms hebben we spul, vaak soms niet. We snappen soms op het verkeerd. Maar dan is het jonkje werk van hand. En het is niet zo, oh best genoeg. Het is best genoeg, heel best genoeg. Zo zal het dan, zo zal het dan. En soms niet, en soms willen we het dan. Hij strook in de zee.
Paken hebben. Dit stikje hebben we opgevierd ter ere van je 50-jarig houden. En we hopen dat je nog probeert in gezondheid mij ons beleven maaien en maar de band. En wij hier in Hjir. Je hebt hier het verlet van een mooi bankje. Dus kom maar even op het podium, dan kan je even zitten. Zo wat wacht hebben, moet het gewoon. Want wij zijn hier natuurlijk ook al op een feestje, en dan gaan we neer keren. Dus zo dacht, die smaren bij jou zit neer. Je mag ook even besteden. Maar je mag heel lang genoeg zitten natuurlijk, dan kun je mooi aan de voeten zitten, dan kun je heel mat zitten. Maar dan mag je hem even omdraaien en dan mag je even zien wat er in de bank staat. Tje, wat erin staat. Joggetje, 49, joggetje, 49. Wat pake en beppe. En je bent thuisblok. Ik wil maar niet aan jou. Nee, dat hoeft net. Pak je gewoon even met de kaker in, dat net. Nee, maar dat vind ik u bij je nog mij. Nou, maar wie op? Ja, maar en dan weet je niet helemaal wat meer. Ik ga nooit uit. Ik word je. Ik weet hoe het is bij. Ja. Zo, die heeft niet 100 passen dan. Wat voort met jou? Maar wat mooi dat jullie dat voorgaan. En dat Hij steekt toch even op. Ja toch? Je hebt zo niks hè? Dat weet je toch niet doen? Nee, maar die gaan even bij. nee, maar wat is dit voor voor? Dan ga ik op een merk kennen meer en Dit goed? doe kerst. Nee, maar het volk is van mij. Je moet echt volk, ja. Ja, oh ja. Ben je binnen wie? Nee. Ah, wat leuk, ja. Ik ben een Oost-Komisch gezind, hè? Nou, dat is weer. Dit is net met familie, hè? Nou, beginnen we. Nee, bij mij. Dit is naar die jongen dat er al niet Ik zit in